Lang geleden waren er drie kleine biggetjes. Ze waren bij papa en mama weggegaan en moesten nu een eigen huis bouwen. Nadat ze een mooi plekje hadden gevonden, gingen ze aan de slag. Het eerste biggetje was erg lui. Hij bouwde een huisje van stro. Dat was snel gebeurd. Hij kon er al de volgende dag in wonen. Het tweede biggetje bouwde een huisje van hout. Hij moest veel plankjes zagen. Nadat hij alles had geverfd, kon hij in het huisje wonen. Het derde biggetje bouwde een huisje van steen. Dat was erg veel werk. Want er moesten heel wat steentjes worden gelegd. De twee andere biggetjes kwamen elke dag kijken en lachten hem een beetje uit. Maar eindelijk was het werk gedaan. Er kwam rook uit de schoorsteen. Het derde biggetje kon nu ook in zijn huisje gaan wonen. Op een dag liep een hongerige zwarte wolf op het pad. Hij had wel trek in een lekker biggetje en klopte op de deur van het huisje van stro. Biggetje, biggetje, laat me erin. Beste wolf, dat heeft echt geen zin. Toen het biggetje de voordeur niet opendeed, haalde de wolf die padem en blies het huisje omver. Dan word ik boos en met mijn mond blaas ik je huisje tegen de grond. Het biggetje kon maar net ontsnappen en rende naar het houten huisje van het andere biggetje. Omdat ze wisten dat de wolf in de buurt was, deden de biggetjes een zware grendel voor de deur. Ze hoefden niet lang te wachten of er werd geklopt.
biggetje, laat me erin. Natuurlijk deden ze de deur niet open. Beste wolf, dat heeft echt geen zin. Dan word ik boos en met mijn mond blaas ik je huisje tegen de grond. En ook het houten huisje werd door de wolf helemaal omver geblazen. Gelukkig konden de twee biggetjes ontsnappen en ze renden zo snel mogelijk naar het stenen huisje. Alle drie de biggetjes waren nu in het stenen huisje. Toen ze gezellig zaten te praten, zagen ze ineens de wolf voor het raam. Hij had nog steeds trek in lekker biggetjesvlees en klopte op de deur van het stenen huisje. Biggetje, laat me erin. Beste wolf, dat heeft echt geen zin. Dan word ik boos en met mijn mond blaas ik je huisje tegen de grond. Het huisje schudde en trilde, maar hoe de wolf ook blies, het huisje bleef staan. De stenen waren sterk genoeg. Toen bedacht de sluwe wolf een list. Hij klom langs de regenpijp op het dak. Door de schoorsteen kon hij dan toch het huisje binnenkomen en de biggetjes opeten. Maar de biggetjes hadden hem door. Op het vuur stond een grote pan soep te pruttelen. Toen de wolf door de schoorsteen kwam, viel hij precies in de pan. Het biggetje deed snel de deksel erop en zo hadden ze lekker soepvlees. Natuurlijk hebben ze nooit meer last gehad van die vervelende wolf. Ze leefden nog lang en gelukkig.